Mijn beste vrienden, waar u zich ook mag bevinden op deze wereld, Paramaribo, groet u met een geweldige Biggy Brassa, straight from the heart. U kent dat wel, die Brassas van ons zijn echt alleen in Lukobon. Want sommige Brassas, man, u kent dat versje al. Hier en nog. Davis Refi, no make no one smart you e de gwe. Want daar heb je geen hoofd meer, daar heb je een krabu. Want krabu naar beneden. Af dat met de lauwsolisie. Mijn lieve beste vrienden, hier en het is vandaag 9 november. Yes! En de mensen van IMF die zijn nog in Suriname. En ze hebben gisteren een gesprek gevoerd met onze president Santokki. En de delegatie van IMF staat onder leiding van Anastasia Kuchina. Mooie naam, hè? Mooie naam. Ja, ja, ja. Maar het bericht naar onze regering was niet zo leuk. Beste vrienden, je kan zeggen het is niet zo leuk, omdat de vierde trans van IMF is afgewezen op dit ogenblik. De IMF-delegatie is niet tevreden met de stappen die de regering heeft gemaakt. Onder andere het sociaal programma, dat deugt niet, dat moet echt fix in elkaar gezet worden. De IMF is ook niet eens met het afstellen van de BTW. Kijk, daar komt een groot probleem. Het IMF zegt, nee, je moet die BTW gewoon doorvoeren. Je moet geen bezuinigingen maken daarop, anders ga je nog groter probleem krijgen. Die IMF heeft ook een probleem, waar wij altijd een probleem mee gehad hebben. Migado, spookambtenaren. Ja, we zeggen, hoe kan je van een economisch prudent beleid spreken wanneer je ambtenaren hebt die helemaal niet verschijnen. Het zogenaamde, u kent het, het ambtenarenspook. Ze zijn er, maar ze zijn er niet. Dan heeft de IMF nog een ander probleem. Er zijn mensen die hetzelfde werk doen, waarvan de een zo'n klein beetje verdient voor hetzelfde werk en de ander zo'n groot beetje voor hetzelfde werk. Daar wil de IMF een stokje voor steken. Met andere woorden, de IMF die heeft tegen Tjan gezegd van luister, nou ga je huiswerk doen, begin die spookambtenaren te ontslaan en kijk naar die mensen die ongelijk verdienen, want het is verschrikkelijk wat jullie aan het doen zijn in de ambtenarij. Oké. Tjan is een beetje geschrokken, maar het is niet klaar. Want de IMF heeft ook aangetekend dat ze het schandelijk vinden dat er mensen zo weinig verdienen in Sanaa. Kijk bijvoorbeeld naar de leerkrachten. Beste vrienden, u kent onze stelling. Maar het gaat nu om de IMF. Wanneer de IMF inderdaad ook ziet dat die leerkrachten maar een schijntje verdienen, dat een gigagroep van Suriname onder die armoedegrens of tegen die armoedegrens aan het botsen is, dan is er iets hier niet goed. Ga je huiswerk maken en zorg ervoor dat het sociaal programma strak wordt uitgevoerd, met name omdat je nu die 10% BTW wil gaan invoeren. Beste vrienden, kom tegen je heeft Sanne. En op dit ogenblik, de hele nacht heeft Sanne niet geslapen. Niemand rekent, man. Niemand rekent en er gebeuren rare dingen, man. Amai rekenen. Amai karwantus, maar kon rekenen mee.
Ishite de bari. Ishite de bari. Tene arki. Wat doe tegi tak im arki. Maar wat wij u kunnen zeggen is dat we de stellige indruk hebben dat Chandrika Prasad Santokhi werkt voor de IMF in plaats van voor Suriname. Dat ding brengt allerlei djugu-djugu met zich mee. En beste vrienden, wij zijn duidelijk in de problemen. Debi rustig heren. No, mek, ding, chayu, ide, gwe.